Omwonenden zijn blij dat de vervuilende asfaltfabriek in Nijmegen-West verdwijnt. Wel hebben ze zo hun bedenkingen bij de manier waarop dat gebeurt. De gemeente telt bijna 7 miljoen euro neer om asfaltcentrale APN uit te kopen. Door te betalen voor het vertrek wordt de vervuiler eigenlijk beloond, vinden buurtbewoners. En het is ook nog van ons belastinggeld, aldus de buurt. Toch vindt wethouder Tobias van Elveren niet dat APN een zak geld meekrijgt. Ze hebben ervoor gekozen om APN de installatie te laten taxeren. De waarde van die taxatie is als uitgangspunt genomen. Er is zelfs minder betaald. Het is alleen een vergoeding geweest voor de aankoop, aldus de wethouder. De leesvaardigheid van kinderen gaat al jaren achteruit. Vooral jongens lezen steeds minder graag en goed, stellen Radboudsonderzoekers Margriet van Hek en Gerbert Kraaikamp. Zij onderzochten daarom hoe scholen en ouders de leesmotivatie kunnen vergroten. De wetenschappers deden hun onderzoek naar aanleiding van de uitkomsten van de studie van het programma voor internationale studentenbeoordeling. Daaruit bleek dat Nederlandse kinderen steeds minder goed en graag lezen. Opvallend is dat jongens in alle onderzochte landen lezen over het algemeen minder leuk vinden dan meisjes. Meer uitkomsten van dit onderzoek zijn te lezen op onze website rn7.nl. De Raad van State gaat dit jaar geen duidelijkheid meer geven over de aanleg van een nieuw stuk snelweg A15 tussen Zevenaar en Bemmel. De uitspraak van de hoogste rechter in ons land is opnieuw vertraagd. De snelweg moet het drukke verkeer op de A12 ontlasten. Het wordt voor inwoners van de Achterhoek en Liemers een extra snelwegoptie naar het westen en andersom. In de zomer van 2020 werd de zaak behandeld in Den Haag. Ruim 3 jaar later is er echter nog altijd geen duidelijkheid.